Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Ja, maar het is net alles. Dat zit ik op de zinstand. Leuk, dat je van alles, maar ja, dat wordt nog meer. Ja, een stukje jou trekken, ben ik dat en recensie in oren. Dus dat is zelf. I've been chasing goals. But then the phone rang a wake-up call. When you're holding on, you destroy it all now. Just let it go, 'cause I'm on my way to you. Ja, nee, zwaar. Welke druis dat je zo warm gedaan? Welke Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort bij mij een bijzondere gast onder de tafel. Je hoort het Omroep Friesland Café wij. En dit had alles te krijgen met mijn muziek. En het nieuwe album wat hij maken had onder de titel It All Starts Now. Ik had toen Murk Aukoma. En ik moest even graven in uw eigen opnames om te zien wanneer hij de eerste keer al eens even te gast weer. En dat is intussen alweer 8 jaar verleden. Begenadigd, getalenteerde muzikant vind ik het intrigerend. Komt van de Hemrik van origine. Wennen trekt nog in die hoeken. En hij is hier de gast. Murk, mooiste best. Welkom. Ja, dankjewel. Als allereerste weer super bedankt dat je me weer deze kans juist. Om weer even mijn verhaaltje te maken en mijn eigen muziek te promoten. Altijd een zeer gewaardeerd. 8 jaar verleden, de eerste keer. Ja, ongelooflijk hè? Time flies, zeggen ze dan, hè? Inderdaad, ja. Zat achter de jaren. En de laatste keer dat we hier winnen, weer 3 jaar alleen. Ja, het is... Ja, het is een grote vraag voor het, maar wat is er in 8 jaar verloren? Op zowel muzikaal als persoonlijk vlak enorm volle. Ja, ik heb een hele reis ben ik teruggegaan om mezelf te vinden. En mij heel veel dingen te hebben die ik net leuk vond. En daar ben ik heel dankbaar voor om daar uit te halen te hebben om te zien wat ik wil. En nou ja, terug de jaren heen ben ik een muziekbloem meidje. En heel veel spelen ik vooral. En was daar heel wat interesse. Dus dat is wat ik nou eigenlijk wel mooi vind, is dat nooit eens een nieuwe plaat weer uit. En dan kerst door die vestjes en zo heen, dan kerst ik die levensjourney eigenlijk zien. Muzikaal, maar ik gewoon die persoonlijke ontwikkeling of zelfrealisatie neem ik het meer. Ja, dus dat is denk ik wat het me het meest opvalt in die laatste periode. Er zit een reis in. Ja. Even heel simpel, stelt op zijn woord. Best van een jonge kerel worden? Dat denk ik wel. Of is ja. dat te simpel? Nou ja, inderdaad op zijn woord. Ja, nee, daar komt het uiteindelijk misschien wel op deel. Ik denk dat het al gewoon een beetje verder gaat dan dat, om eerlijk te zijn. Maar, Dit is de boetekant even, hè? Maar... Ja, het is voor mij... ja, ik probeer er altijd net voor de jab in te doen, maar het is nou eenmaal zo. Ik ben in de coronatijd echt op zoek naar mezelf. Altijd best natuurlijk op zoek naar mezelf, maar nu kwam ik in de rust. En ik hier alleen nog maar spelen. En altijd in het covercircuit spelen. En op een gegeven moment wilde ik net meer. En dus die coronatijd die kwam en dat was voor mij eigenlijk het perfecte moment. Ik kwam in de rust en en toen ben ik op zoek naar mezelf. En ik ben wat een aantal boeken gaan lezen. En daar had ik zo ongelooflijk veel rust in voel. Dat ik dan nou heb ik weer zin in die dingen. En ik veel de rust daarin. Ik veel de rust in dit wat we nodig hebben. Ik veel de rust in speel je een live. Ik ben zo zelfverzekerd om mijn ding. Omdat ik zo mezelf daarin voel. En dat is zo oors en hoe ik dat voor hen deed. Wie is meer mij een soort idee bezig was het invullen moest? Ja. Voor diezelf? Ik hier een idee hoe wat ik moest bereiken of wat ik wijzen moest. En wat ik dan dacht, wat de wereld dan in verwachtte, wat dat zou wijzen. Hoe dat eruit zou zien. En nu is het gewoon... nou doe ik gewoon wat ik doe. En daar ben ik compleet tevreden mee. En ik denk dat dan pas ik dat kerst bereiken wat ik eigenlijk bereiken wil. Want dat is die zelf. Ook grappig, dat is daar... Of grappig, maar een soort breakpunt van nodig is in de vorm van een pandemie in dit geval. Hè? Ja, inderdaad. Ja. Maar ja, soms, ik denk dat het heel vaak op deel komt dat je eerst soms dingen shamaten die je net willen, om te weten wat je wil willen. Hè? Die dingen gingen gewoon samen. Je kan net altijd maar weten wat je wil. Dus
En ik ben er ook heel dankbaar voor. Het is net zo dat het een vreselijke tijd was. Dus ik heb jaren en jaren alle weekenden optreden mochten. En ik had mijn bestaan van muziek. Ik bedoel, daar kan ik net toe klagen. Dat is fantastisch. En daar ben ik heel dankbaar voor. En alles op zijn tijd. Ja. Want de beslissing en waar naar tak groeit best is in je. Maar nou de praktijk van de dame, dus ik neem aan dat het nog steeds wel vregen is voor dat soort optredens. Zij dan nee, of zij dan ik wil wel komen, maar dan met mijn eigen werk. Hoe werkt het dat bij die nou? Ja, nou dat is dus inderdaad dat is een ding. Maar het is gek genoeg om te zien dat als ik dat verhoor in mijn eigen energie, wist daar minder voor vregen. Het is gewoon, het komt minder in die beleving voor. Er is wel een tijdje west dat het een beetje trommel kon heen gaan, maar ik merk nu al dat ik daar eigenlijk net meer voor vregen word. En had ik nou nog een keer vregen word voor een tuinfeestje, en dan zeg ik van, ik wil best op je tuinfeestje spelen, maar ik speel je eigen werk. Ja. En dan, nou ja, als het voor mij net goed viel, doe ik het gewoon net. Als ik zeg van, dit is net, ik weet dat dit net is wat je wil. Je wil covertjes en gezellig, dat absoluut, snap ik helemaal, heel leuk. Maar dan kom ik net. Nee, dus daar ben ik heel sterk in, maar al veel duidelijk in. Maar ik vind het wel heel interessant om te zien dat dat dan gewoon eigenlijk terug in eigen mindset en in eigen verhoring, mijn naai pa voor die haast, dat het gewoon dan ik net zo bot meer in die beleving komt. En dat zien hoe het dat de dingen die het wel was, die beginnen nou echt te komen. Ik krijg mensen die me helpen, mijn boekingjes en ik ga hier voor de website, ik ga samen met Vlad dit album opnam. Fantastische samenwerking. We hebben een super werkflow nu. We gaan een drummer van uit Drenthe en we zijn met z'n trein geven nou aan weer op paar. En alles klikt. En ik vond bijvoorbeeld dit, ik vreeg daar van, nou dat album komt, maar misschien wel een keer speel je bij Noorderwien. En dan komt het vooral mij van, ja, was ik even komen voor een 1-op-1 interview. Ja, want ik word in verhaal wel eens jaren en daar gaan we nou gelukkig de ruimte voor. Ja. Nou ja, ga maar zitten, we zullen. Ja, precies. Maar dat komt dan op zo'n mooi moment. Ja, de plaat krijg uit. En dit ben het ding die ik nou kan lessen voor de eerste keer een podcast deed. En ik vind het fantastisch leuk, weet je wel. Ja. Dus, het is een moordewet, maar had het toch iets met karma blikbaar te maken? Ja, het is die doing. Ja. Ja. Absoluut. Ik zeg dat wel zo. Ja. De liefste krijgt in, dan leeft ik nee of niet? Ja, nou ja, ik denk dat hem heel bot zit in leven in het moment. Ja. Dus zoals op het plaatje dat heel veel dingen daar ook in. Het is denk ik de leidraad terug het album heen. Omdat ik daar gewoon heel veel tijd in zet om uit te vinden wat het nou betekent om in het moment te leven. Wat houdt het nou eigenlijk in? Nou ja, en in het verlengde daarvan, you get what you give. Hè? Absoluut. Ja, nee, maar zo is het. You get what you give. En als je een onzekere muzikant bent die een bepaald beeld wil wijzen wat hij net is, maar dat is wat uitstraalt, dan krijg je dat weer terug. En dat had geen kracht. En als er ik voel me niet meer kracht, dat viel echt gewoon oprecht aan. Ik voel me rustig en het viel gewoon goed. Ja. Er is geen drukte. Ja. Alleen nog maar rust en excitement. Nou mooi, straalste te kut trouwens. Ik kwam je binnen en ik zei die zitten en ik denk, hey, er zit wel een oren, gelukkig een oren, Murk ook maar zacht hier verliezen. Maar ja. Ik maar goed dat het stilstiert aan de oren komt. Nee, natuurlijk. Zeker. Ja. En gelukkig had het later een hele mooie plaat. Maar toen zeiden ze, eigenlijk dit is mijn eerste plaat nou, hè? Nee, dit is de tweede. Ja, maar in Holle, hier is de tour. Nee, dit is de derde. De tred alweer? Ja. Oké, Ja. samen de rest, ja. Maar de allereerste, die is er niet meer. Nee, precies. Nou ja, dan moet ik even naar taal, want dat past dus net meer in dat verhaal. Nee, het is... en zeker, ik ga lessen toevallig nog een keer terug luisteren. Ik gewoon textueel verbaas ik me waar ik toen al hoe nadacht. Eigenlijk vond ik het wel heel grappig om even terug te jaren. Maar muzikaal beschouwen weer gewoon... Ja, echt net goed. En daar sta ik gewoon net meer achter. Nee. En ja, dus ik denk van, nou ja, die wil gewoon net meer, die zit ik net meer op Spotify en zo. Dat is gewoon al nee. Toen daarna ga ik een album maken dat die het listen. En daar speel ik nog steeds heel vaak nummers van en daar stink ik nog steeds achter. Dus dat zeg ik nou als mijn eerste album. Het komt ook omdat ik begon mijn muziekmaatje, toen ben ik naar Australië gegaan. Toen had ik daar uitvond dat ik muzikant wil worden. En ik zeg daar dat mogelijk weer. Er was heel veel live muziek in pubs en weet ik het wat.
Toen ben ik hier kwam toen ga ik voor een album maken. Dus ik begon op mijn joontje met gitaar spelen. Ik heb wel een drumachtergrond. Maar ik begon op mijn joontje met gitaar spelen in jong. En ik denk dat ik op mijn, zit maar op mijn 21ste, 22ste, dat is het eerste plaatkleer hier, weet je wel. De opname en alles. En nou ja, het weer misschien nog wat te snel. Maar zo ben ik dan, weet je wel. Dan moet dat ding gebeuren. En als het al zo fout zit, sommige fout mag ik eerst meidje voordat het Ja, daarom. wist ergens komt. Ja, Ik bedoel, je leert er toch wel een hoop van. En, ja. ja, precies. We zetten nu daar met, die nieuwe album. On My Way to You. Prachtig Ja. nummer overigens. Zit er nog een verhaal achter? Het is voor mij een beetje het relatie-manifestatienummer. Ik denk dat dat is het ding mij door middel van get what you give, law of attraction. Dat is het ding op die manier kan manifesteren. En dit is een beetje het nummer over het manifesteren van die relatie. Die het misschien graag had worst. Ja. En daarmee in een energie te zitten dat het wist dat het I'm on my way to you. And I know you're on your way to me too. En het is misschien nog net zoveel, maar ik weet dat komt. Ik weet dat het onderwijs is. Het gaat gebeuren. Het gaat gebeuren, ja. En dat is het gevoel wat omschreeuwen wordt dus. Ja, en ik om net in de energie te zitten van ik heb het net. Maar om in de energie te zitten van ik heb het wel, het is onderwijs. Ja. En dan kan dingen komen. Welk nummer kunnen we nou draaien van het album? Want we gaan gewoon het album erop. We draaien aan één orenplaat. Ja. Want die horrorvraag die bloed bestaan in dit programma. Want ik weet dat het een vreselijke vraag is aan muzikanten. En meestal, Moeilijk. ja, meestal 5, maar we draaien, en mijn heel product precies is ik er voorbij, een heel product van die nieuwe album. Maar we draaien aan één oornummer, maar daar komen we nog op. Welk nummer kijk nou voor die draaien en van die draaien? Ik denk dat het leuk is om nou mee te beginnen is Live for the Living. Ja. De titel zei het al. En omdat ik al zei van het album gaat best wel heel wat over leven in het moment en wat het betekent. En dat hij in kracht zit en dat soort dingen. Dus Live for the Living is denk ik een heel mooi nummer om daarmee te beginnen. Zij te protten over het album. Do you know, my dear, things in time, they all disappear. Like the one-day fly won't spend its evening here. Still it danced in the morning sun. Do you know, my dear, holding on is to live in fear. It'll all fade out and leave you in tears. Live for the Living, Murk Aukema. Jawel, van zijn nieuwe album It All Starts Now. Je hebt hem in deze aflevering van Noorderwien. En hij is hier te gast. We praten uitgebreid met hem over de plaat en ook over zijn leven natuurlijk. Intussen wat verder, want we hier alleen constateren achter je Vlim best voor de eerste keer bij mij te gast geweest. Toch een beetje waarom naar die tijd. Wat voor Murk Aukema wie dat toen? Want toen zie je toen nog meer. Ik denk, kijk toen die squallenperiode wij, dwarfse misschien nog, of wie is toen de wereld online west? Want Australië is voor die wel een brekpunt west, denk ik. Hè? Ja. West het al even hoe hier is. Ja, absoluut. Dat weer een jongen die het ontzettend op zoek weer. Heel veel problemen met het leven in de maatschappij. Omdat een soort van, die verteld wordt wat goed is, wat oké is, wat net oké is. Hoe je eigenlijk je pa of hoe je leven eigenlijk moet leiden. En dat is voor mij altijd een struggle geweest. Ik kon dat net. Ik kon net maar gewoon aannemen dat waarheid weer. Hier is het ook al tussen puber geweest? Een tiener, zeg maar? Ik denk dat ik dat eigenlijk altijd al gehad heb. Alleen nog is het in het begin, ik denk dat zo als ben, je krijgt al die informatie binnen en daar is gewoon in geloven. Maar dat wist net beter. En langzaamaan begint het te borrelen van, ik weet niet of dit wel klopt, maar dat is in eerste instantie, denk dat wel. En ik heb altijd zoveel vragen en ik laat jongens op bed als ben en te denken aan hoe een oneindige universum. En ik denk, man, hoe kan het dan al zo simpel zijn dat gewoon, waarom had ik de dingen doen die ik net leuk vind en dat soort dingen. Wist het malen of wist een dromer? Want malen is wat anders dan dromen, hè? Dagdromer. Ja, ik denk gewoon nieuwsgierig. Ik wil malen, maar net dat klinkt een beetje negatief in de zin van. Zwargelijk. Zwargelijk. Ja. Nee, het wie net zwargelijk.
Maar het weer gewoon nieuwsgierig. Naar het leven. Zeg maar. En maatschappij is een deel van het leven, maar het is geen waarheid. En plat is de begreep er geen ruk van. Dus Ik eigenlijk. begreep er eigenlijk geen ruk van. Nee. Dus, en dan gaat ziekje. Maar in die puberteit, dan bist er al langzaamaan van het vrijbrekken. Maar de bist dan haast nog net de kracht om, denk ik, echt grote stappen te zetten. Dus dat gaat steeds meer los. En ja, toen ik naar Australië ging, ik weet nog dat ik 3 maanden in contact had met mijn ouders. En mijn ouders zijn schatten. Die hadden dat helemaal net verzinnen. Dat we helemaal net, ik net zien over hun. Het weer gewoon dat ik moest loskomen. Ik moest loskomen van dingen die mij verteld werden over wie ik weer. Want dat ben ik net. Ik ben net hoe ik beschreven ben. Hier dat ik wat krijg met plakwest wennest? Ik denk dat ik het oorlog hier ga. Maar dat is overal hetzelfde. Je wist overal verteld wie je bent. Maar dat is net wie je bent. Dat is een verhaal over die. Dat is informatie. Ja. Onderhand van cijfers op een squallen, richting van squallen. Ja. Namen. Namen. Doe best aan als iemand hoort gedraagt. Dan zeggen ze wel van, nou gedraagt hij als Jan. Dat is Jan, dat is Murk. Oh ja, nou, dan bloek Murk, ja. En zo wordt hij een heel leven verteld wie is best. Maar het is net wie is best. Nee. En sommigen, dat levert een struggle op. Ik denk uiteindelijk voor iedereen. Ik ben vrij jong daarachter kwam, denk ik zelf. Ja, wat hoort wie is toen naar Australië ging? Toen ben ik ben daar 21 geworden. Zo, ja. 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 Nou, en daar kwam ik de songwriter tot leven uiteindelijk. Hè? Terug die vragen. Wat spelen ze toen al of net? Best letterlijk als backpacker met gitaar die kant op gaan of net? Ja, dat wel. Ja. Ik ben op mijn jongetje echt begonnen met gitaarspelen en zong een beetje. En toen ben ik inderdaad met gitaar naar Australië gegaan. Ik had er uiteindelijk gewoon wat pubs en zo spelen. Gewoon als een gastoptredentje of dat soort dingen. En dat wie ik echt net goed. Maar dat wie wel het begin. En toen kwam ik weer waarom in Nederland. En toen dacht ik van nou ging ik ervoor. Dus die allereerste plaat die er dus net meer is, maken. En ik denk, ik mag je optreden. Dus ik kan een paar optredens doen, maar ik wie skiet benauwd. En er wie een pak vaar langs, wat ik zeg, nee, wat ik wijzen wil en wat ik nog net weer. En toen ik denk, dit klapt nog net. Ik maak nog een hier voort. Want ik maak daar hoe heen. En toen ben ik nog een hier naar Nieuw-Zeeland gegaan. En daar ben ik hoe die vaar langs tot heen kwam. Ik denk, ik moet je spelen voor die meesten die kennen mij net. Het viel een beetje meer zo van, het is een oorvolk en hier ken ik... Had het misleid dat ik altijd heel Precies. snel naar huis. Ja. Dan is er altijd nog een plak waar ik... En letterlijk door de kant van de brood. Ja, zo veel mogelijk voort, ja. Maar die escape, dat gevoel van ontsnappen kind is dus nodig om die zelfvertrouwen op te bouwen. Ja, en ik wil net zeggen dat is waar ik mezelf voel, maar dat had me in het muzikale stukje om voor meesten te spelen wel echt wel geholpen. Daar heb je mijn faalangst nog langer aan. Maar dat had me wel heel veel geholpen, want ik ben daarheen gegaan en de laatste 6 jaar had ik ook echt van de muziek leven. Dus op stritten te spelen, jongens in pubs, zelfs op een simmertour geweest, mijn orenjongen. Ja, dat ging eigenlijk hartstikke best. En toen ben ik weer omgekomen. En toen had ik het album, wat ik nou dus als mijn eerste album Listen, maken. En toen ben ik hier een protespelen gegaan. Waarom kwam eigenlijk? Want ik kan me voorstellen dat als daar het goede gevoel treft, verzin ik nog een patiënt. Op een gegeven moment krijg je denk ik toch iets van een basisbestaan. Maar je vast plak en routine, als het ware. Prachtige wereld, Ja. dat wil ik wezen. Ik kan me voorstellen dat ik ja, maar dit is mijn droomwereld. Hier is het, je haakt het voen, dan een bloekje rek. Ja. Ga je twijfelen? Nou, er zit nog wel wat haken aan eigen aan. Mijn visums en dat soort dingen. Dat sowieso, dat voorop denk ik. Daarnaast is een droomplak naar een bepaalde tijd ik-routine. Het wordt gewoon. Het wordt gewoon. En dan is in één keer, dan denk je van, maar Europa is echt mooi, hè? En dan denk je dan, wat hier al je gebeurt. Je gebeurt, in Nieuw-Zeeland is fantastisch. Want hier gebeurt er nog wel, eigenlijk, nou, we krijgen wat meer. En het is... Ja, we hebben enorme centra. Ja, Ik bedoel, Londen, Berlijn, Amsterdam. Nou, als ik maar in trok in heb. hè. Ja. Europa is in die zin heel rijk. Wij zoeken altijd heel veel naar Amerika. Ja, Maar hier gebeurt ik een prot, hè? ja. Maar Amerika die zal zeker naar Europa zien. Nou,
We zijn wel redelijk op Amerika gericht, denk ik. Ja, maar nog Dat redelijk is een een naam verhaal. van maar ik snap die gevoel wel. Het is natuurlijk een wisselwerking. Ja, Maar absoluut. dat gevoel, wie is daar wel wat kwiet tussen? Van, Ja, en mijn visum weer gewoon op. En op een gegeven moment hoort het er gewoon. dan had het ik op, ja. Dan moest ik gewoon uitzetten. Dus nee, maar dat is ook helemaal prima. En dingen in, zet ze in. Moet ik toch even voor die weten, want dan is voor de tweede keer voort. Australië, daarna in Nieuw-Zeeland. Kom ze waarom. Stap dan weer bij de ouders in huis. Je bent weg of had je... Sterker nog, ik moest wel. Ik weer echt super broke. Ik kwam, mijn heid en mijn zus hebben me van het vliegveld halen. En ik geloof dat ik van mijn zus nog €2 moest lenen om een pakje peuken te kopen. En dat had ik toen deed, maar ik had toen mijn ouders zijn. Ik zei, ik wil graag... Ik ging het in Nieuw-Zeeland al op papier zetten. Want ik denk dat ik mijn ouders er aan wennen. Ik ging hun een mailtje sturen met een brief van... ik wil graag €5.000 lenen. Ik betaal je elke cent terug, maar ik ga net aan het werk. Ik wil muziekmeidje. Ja. En ik weet dat ik het ken, want ik heb het in Nieuw-Zeeland ook gedaan. En zij geloven daarin. Ik bedoel, in het begin, toen ik zei dat ik muzikant wil worden, hier denk ik iedereen er wel een beetje een hurrehol in zat van, nou, dat is net echt een beroep of dat is heel lastig. Maar ik bewees toch wel dat het mogelijk weer. En toen hadden ze dat ding en daar ben ik heel dankbaar voor geweest. Dus toen ben ik terug bij hun gekomen, toen ben ik spelen gegaan en ik ga uiteindelijk elke penny weer terugbetalen. Maar wel van de muziek. Dus dat weer best wel een accomplishment voor mij. Ja. Dit is geen privéprogramma, dus hoe dat thuis al zit, dat is gewoon in jezelf natuurlijk. Maar ik wil in dit geval toch even weten, want die relatie met die ouders is dus een hele belangrijke geweest. Ja. Om die in orde te zetten. Ja. Maar echt om bij thuis te komen, letterlijk. Ja. Ik denk dat Die het echt... mensen gaan aardig zwaar genoeg die gewoon, denk ik. Ja, ik weet nog wel de eerste keer dat ik naar Australië ging, dat is met hem. En dat ik toen best wel tijd geen contact met hun hier. Dat is met hem wel in een soort rouwproces zitten. Nou, kijk, ik ben nog zo ook ouder, maar ik kan me wel iets bij voorstellen. Ja. Ja. Maar ik kan mij daar ook heel goed voorstellen. Het is Ja. soms even pijnlijk dat je even loskomen moet Ja. van koor. Hè? Ja, en het is Is dat een moeilijk proces geweest met die ouders? Van die gevoel? Nee. Het is... Maar dan nemen ze wel afskiën. Ja, maar het ging net alleen nog om mijn ouders. Hè. Het ging over alles in de maatschappij. Er zit nog een reden achter, Ja. maar dan nog. Weet je, hoor, dan krijg je- Ja, want mijn ouders die ben altijd hartstikke goed. Ja. En wij hebben ontzettend volle van elkaar geleerd. Zij hebben ik volle van geleerd dat ik mijn leven heel oors leid dan iedereen. Of dan net dan iedereen, maar dan heel veel mensen doen. Die iets meer vasthouden aan zekerheid. En ik doe dat nog steeds net. Ik leef nog steeds net in zekerheid. Nee. Het is nog steeds, ik zie wel hoe dat komt. En ik vertrouw daarop en het komt altijd goed. Ja. En dat is een hele andere benadering van het leven dan dat je alle dingen kleerstingen hebt. Want ik moet dat onder controle houden. Dus daar heb ik voor hun ook een hoop voor te leren. Ja. En ik had de beste relatie met mijn ouders. Ik kom er heel geregeld en we haalden leuke gesprekken en we kennen ontzettend goed met elkaar vinden. Ja. En iedereen we litten elkaar in de waarde. En ik denk dat we daar hele mooie open relatie van krijgen. Ja. Mooi verhaal eigenlijk. Ja. Ja. Maar een prachtig album daar. Ja. Resultaat. En misschien... wel een beetje... Het viel toch een beetje als een nij begin weer, hè? Ja. Het is eigenlijk heel grappig, want It All Starts Now is de titel van het album. Wat voor mij net betekent dat het voor mij no begint in de zin van dat mijn leven een lijntje is en dat het no begint daar. Dat is net voor mij de beschutting achter de titel is dat ik denk dat het no alles is wat er is. En dat het verleden, of dat het no net een verleden is van of dat het no net een resultaat is van het verleden, maar dat het verleden een resultaat is van wat no gebeurt. Wat wij no bedenken, wat no in ons hol is. En dat is eigenlijk het idee erachter. Maar om terug te komen op wat zij is, het voelt ik een beetje alsof het een heel naai begin is. In de muziek en alles. En dus dat die titel ik nog zo is en daar eigenlijk ik nog een beetje op slaat, is eigenlijk toeval. Ja. Maar zo voelt het wel. Het voelt als een naai begin. Mooi is de best. En we brekken even met die plaat, want we gaan wat van een oor draaien. We doen hier maar in, want daarna draaien we weer wat van die album. Mijn producent ook met hele mooie versjes. En ik vind die fantastische muzikant. Dankjewel. Daarom nodig ik steeds uit. Gewoon op Dankjewel. heel simpel. John Mayer en The Walt Grace Submarine
Test January 1960. Ik kan al heel wat rare gekke titels uitsprutsen in mijn leven, maar dit is een top Ja. 10'tje. Ik neem hem al dit Bold Grace. Ja, maar ik moest hem en wil hem toch helemaal uitspreken. Waar in godsnaam gaat dit noemen? Hoe is het? Nou, ik weet het net. Ik weet net waar hij, wat zijn idee erachter is. Oké, maar waarom draaien we het? Nou, precies. Ik vind deze die had mij altijd een grepen. Dit wie ik in een tijd dat ik toen ik uit Australië bij kwam en ik woerde weer voort, ik woerde weer heen, ik weer eigenlijk, nee, ik zie het net nergens op mijn plak en ik meen dat ik dat ergens oors aan zou vinden. Dit versje is eigenlijk iemand die het, als het letterlijk besjust, iemand die het een zelfmaker onderzeeër bouwt, waar iedereen zei van dat gaat hij net lukken. En hij maakt het hem en hij gaat vanuit Amerika naar Japan. En hij redt het. Dit gaat over een submarine, over een onderzeeër. Maar ik denk dat het voor mij is het een metafoor voor iets was. Ik had het 2 ideeën hoor. Dat het een metafoor is voor dat een doel was. En dat kan een reis wezen, dat kan een album wezen, dat kan een gezin wezen, dat kan een huis, dat kan alles wezen. Of die onderzeeër dus. Of die onderzeeër, dat kan dus ik uit. Ja. Dus dat. Of het kan voor mij, dat jerk ik heel bot in. Het kan voor mij hoe zelfmoord gaan in een positieve zin van het woord. Dat best even uitlezen. Ja, ik denk dat voor bepaalde mensen zelfmoord dus heel bevrijdend kan wezen. Ik denk voor de meesten. Voor de meesten doe je het net. Dus wij hebben het altijd noemen dat het iets negatiefs is, maar het kan in principe iets heel positiefs wezen. En ik jij dat er een beetje in die tekst, dat het een metafoor daarvoor zou kunnen wezen. Dat hij dat plan bedenkt, dat is zijn submarine meidje, is eigenlijk het plan bedenken van hoe ga ik het doen, hoe ga ik het brengen. En dat soort dingen. En dus dat jij ik er eigenlijk ook wel in. En het is maar kijken in wat voor mindset dat ik zit, hoe ik naar luisteren wil. En dat is mooi aan muziek. Ja, want is het toeval dat je ook op zo'n zelfmoord-idee komt? Of? Ik heb vaak nagedacht wat voor zin had het. Dus dan denk je daar wel eens aan. Ja, natuurlijk. Ja. Ik ben nooit echt op het punt geweest om er een einde aan te wijzen. Ik bedoel, maar dat kan, ja, zeker. Ja. Ik kan dan, ja. Nee. Maar ik heb er zeker over nagedacht. Zeker. Maar vooral zo van, wat is het verschil? En waarom struggle je? Ja. Had het toch niks uitmaakt. Ja, dus dat idee van zelfmoord heeft meer broekt als een soort moorwet zien hoe een kaartsenkist met een ideeën. Ja. Eigenlijk wel. Gewoon zonder suicidaal te wijzen. Ja, om er gewoon even een jab in te gaan van wat is leven en wat is dood. Ja. Om daar gewoon een jab in te gaan voor jezelf. Ja. Ja, en daar kan je een hoop uit halen. Ja, maar heftig. Ja, in een zekere zin wel. Maar heel bevrijdend. Wild Grace, desperately hating his old place, dreamed to discover a new space and buried himself alive inside his basement, tongue on the side of his face, man. He's working away on displacement. Ja, John Mayer en Walt Grace Submarine Test January 1960. Oftewel Walt Grace, heb mijn gast altijd. Die maakt de titel wat kwatter. Murk Aukema, een van die all-time favorites. Is de artiest of toevallig dit nummer wat hij zou ons spreekt? Nee, het is zeker de artiest. John Mayer is heel belangrijk geweest voor mij in mijn muzikale carrière. Wat maakt het hem zo bijzonder? Ik vind het ten eerste natuurlijk is het een fantastische gitarist. Ja. Daar heb ik in het begin, nu ga ik mijn eigen stijl daarin ontwikkelen en ik heb op jong dat John Mayer zijn stijl moet wezen. Maar in het begin was dat voor mij een grote motivatie om de gitaar te spelen. En daar heb ik heel veel uren en uren in zetten om daarmee bezig te wezen. En dat heeft me ontzettend veel geholpen. Ja. Dus dat. Daarnaast, gewoon hem als songwriter vind ik fantastisch. Ja, goede teksten, goede jippe teksten en altijd een catchy melodieën om dat samen mij te volgen. Dus dat, dat is het wel. Dan heeft het zelf alleen. Je bent natuurlijk als muzikant, dat iedereen op de hele wereld, maar doe ik, ziek je naar je eigen stijl en een vingeruitdruk. En wanneer ben je tevreden? Nou ja, 100% tevreden zal een muzikant denk ik nooit worden. Dus die muzikant mag nog zien komen. Maar de best wel bij deze plaat. Zij is zelf alleen, daar best tevreden mee, omdat ze eigenlijk in eigen lood wat voel hast, maar ik het zou zeggen. Ja, dat zeker. En het gaat zeker de goede richting uit. Ik denk dat Mission heel bot verloren is. Ik denk dat hij volle meer rust in zit en volle zachter en dynamischer is worden door de jaren heen. Ja. Dat is een grote vooruitgang. Meer door minder in dat opzicht? Sorry? Meer door minder? Ja, eigenlijk wel. Ja.
Minder het proberen en dan wordt het eigenlijk mooier van. Ja, absoluut. Ja. En daar zit gewoon, natuurlijk, een stukje die skills worden gewoon beter. Dus daar komt meer rust in. Dingen meer vanzelf. En dan komt er ook ruimte om meer emotie daarin te lezen. Omdat ze net meer andere dingen mee bezig hoeft te wezen. Ja. Ik heb bijvoorbeeld van het simmer een keer gehad. Simmers ging ik altijd in Europa in om op stritten te spelen. En dat is fantastisch mooi. Dan ga ik nog iets versterken. En het mij al je net, maar altijd laatste hier ben ik net één keer voorgestuurd. Politie is gewoon de kamer in en die gaat laken. En, In wat voor landen is dat? ik ben oud aan de simmer. Ik zag van al je foto's voorbij komen. Ik volg je die natuurlijk op social media. Ja. Oh, hij is ook weer voort. Ja. Maar waar best overal geweest? Oud aan de simmer ben ik in Zuid-Duitsland begonnen. Daar heb ik een paar steden die in Kirchheim, Stuttgart, Reutlingen, nog een volgens mij. En toen ben ik naar Oostenrijk gegaan. En dat is Innsbruck. Dat is voor mij de place to be om te spelen. Je hebt altijd elke dag een grote crowd, gegarandeerd succes. Innsbruck. Ja. Of all places. Ja, en ik sta daar op straten en als het dan is het een mooie dag en ik sta midden in de straat en dan zit ik net een jaren aan. En ik draai me om en er zit een prachtige grote berg achter. Ik weet dat is en dan haast dat stretchje mij, die hoofdstraat, maar wat gekleurde gebouwen en dan haast die berg daar in het midden. En dan op een gegeven moment haak ik een ongelofelijke crowd. Dus soms krijg ik een liedfestivaltje. En dan is het is echt fantastisch. Toen hing ik daar op een gegeven moment dat ik daar stond te spelen. En dat mijn alles gang vanzelf. En de wie even tijd om te realiseren wat ik aan het doen weer. Dus mijn vingersgang, mijn tekstengang, mijn songgang. En ik jerde mezelf door die straten heen gaan. En in één keer stond ik daar last van. Dat gang alweer van automatisch. Stijg er steen op dus. Ik steeg even op en zei van... Oh, wat is dit cool dat ik het eigenlijk doe. Dat ik nog nooit zo zelf bij stilstaan. Het ultieme geluk eigenlijk. Ja. Even realiseren van dat het best leuk is wat ik aan het doen ben. En daar voelde ik me wel even heel dankbaar. Ja. Hoe haast dat dan? Is er gewoon met een auto ergens rondrijden? En... Ja. Ik heb het jij dat ding in mijn busje die ik met mijn heid een camperke van maken. Ja, ik zou daar wel in zo'n mooie VW-camperke. Ja, het is heel cliché, maar... Ja, dat is zo leuk bij die de happy hipster uitheen je moet brengen. Ja, nee, zeker. Daar hou ik absoluut wel van. Ja. Dan ben die VW-busjes mij wat te duur. Ik ben maar eerder een muzikant, hè. Ja. Maar, nee, maar even het beeld. Ja. Maar de zelfvervoer en de risico naar zijn stad. Ja, de auto hier ben ik gewoon in de auto gegaan, want mijn busje weer kapot gegaan. Dus ik een autootje gekocht en dan heb ik gewoon de eerste 3 weken in tentjes slept. Dus en ik ben dan na Oostenrijk nog naar Slovenië geweest en toen Italië in. Spelen in Verona weer en toen weer omhoog naar Innsbruck weer. En toen de laatste 2 weken had ik nog wat Airbnb's en zo dingen. Toen heb ik natuurlijk wat geld verzinnen. En maar dat vind ik hartstikke leuk. Ja. Maar zonder vergunning en ik is gewoon ergens in. En muziek, dat breekt natuurlijk altijd de mensen hun hart in. Kijk me voorstellen. Dat is wat oors. Dus dat is een verhaal hoorst of wat oors. Ja. Nee, absoluut. Het is eigenlijk altijd een... Het klinkt mooi in zo'n straat. En ik had een prachtige Duitse versterker op accu. En dat klinkt gewoon hartstikke mooi. Maar staan wel covers door? Wat ik altijd deed, wie 2 eigen nummers, cover, 2 eigen nummers, cover. Om de mensen toch een beetje erbij te houden. Nou ja, op straat is het volgrilliger dan als het weer in een club is natuurlijk. Ja. Hè? Toch ben ik van plan om dat dit hier net again te doen. En om toch echt gewoon, eigenlijk in principe alleen maar eigen woorden te doen. Want ik denk dat het eigenlijk maar kan. Ja. Ik vertelde verhaaltjes tussendoor bij hoe de nummers en de just mensen die gaan. En dat is het op straat. Meesten die gaan net een ticket kopen. Meesten die kunnen gewoon doorrennen. En meesten hoeven niks te gaan. Nou, dat is de dynamiek van het doorlopende volk bij band. En, Ja. Het is helemaal vrij. Ja. En toen wist dus ik dat de crowd iets steenbloed oprecht even luisteren wil. Murk Aukema, prachtig. In Innsbruck. Ik zou die helemaal steen, man. Ja. Geweldig. We gaan weer om naar die album. Welk nummer vind dat wij nou wel even draaien kennen? Of matten misschien zelfs? Wat ik wel leuk vind om even te draaien... Het is altijd een grappig... Dat is je schreeuwt een nummer en dan denk je van... Dit wordt hem. Dit wordt het nummer wat mensen mooi vinden. Of dit wordt het nummer wat op radio maakt. En heel vaak komt het erop uit dat net zo is. Meestal zit ja, zeer herkenbaar. Ja. Maar dit vind ik een heel mooi nummer. Het is een...
ik echt een nummer die het samen kwam. Ik weet dat er nog een stuk tekst weer waarvan ik zelf net eerst wist waar het toe ging in het begin, maar dat weer er en ik had ze litten. Het gaat Our Own Destiny. En het gaat eigenlijk over het vrijbrengen van de maatschappij. Net als dan per se in Australië mast of per se in een tent must leven ergens 4 voet in het bos. Maar dat is gewoon die beslissingen maken op basis van de eigen intuïtie in plaats van wat mensen al je zeggen. Hoe het zo maakt en geloof dat dan maar de waarheid is. Dus daar gaat het eigenlijk over. We'll create our own destiny. Our Own Destiny en van Murk Aukema. Van zijn nieuwe album It All Starts Now. Album is uit. Vindt een prachtige plaat. Intrigerende muzikant. Ja, en hij had intussen al heel wat reizen in zijn holle. Maar ik letterlijk ondernaam om zijn muziek onder man te brengen. We draaien nog één nummer van deze plaat. En ik was best gelukkig bij die Maarten. Om het zo maar eens even te drukken. De gast in deze televisieprogramma van Noorderwien. Even over die muzikale Maarten sprutsen. Je bent nog met je trein? Ja. Ik vond het toch, ik maak altijd heel graag alleen spelen, maar ik vind het toch, ik wil toch wel graag om even iets meer power bij Del zetten. En ik hier een Vlad, Petrachuk, die zit in mijn vorige band. En toen ben toen ook gegroeid als band. En toen hebben we hier geen contact, of nou ja, wel eens contact, maar net dingen. En toen, ouder onder simmer, toen begon ik eindelijk naar de coronacrisis en naar mijn eigen crisis werd te schreeuwen. En toen denk ik van, ik wil een nummer opnemen. Nou ben ik super slecht mee opnemen en dat soort dingen. Dus daar heb ik absoluut in van nodig. En ik wist dat Vlad volunteert in dat soort dingen hier zit, in de coronatijd. Het is een fantastische muzikant en hij is heel diergerig en hij kan alles. Dus ik ga hem opbellen en ik zei van, nou, was dat misschien waar, zullen we een singeltje opnemen? En dat hebben we toen gedaan. En daar kwam dat klikte heel goed. We konden elkaar van vroeger, maar het weer een naaie verbinding. En daar ben we mee verder gegaan. En toen op een gegeven moment ben ik op reis gegaan. Ik kwam weer waarom. En ik hier de nummers in principe voor een plaat. En ik zei, hoe ligt het? Hast er zin in? En toen hij wilde het aangaan. En toen ben we dat met z'n beiden aangegaan. En dat is eigenlijk, dat ging steeds verder en verder. Eigenlijk een fantastische samenwerking en een goede workflow kwam eruit. En toen zeiden we van, nou, Os, maar ik maar weer spelen met z'n allen. In ieder geval met z'n beiden en als jij nog er een drummer bij krijgen. Dus Vlad die had een gitaar voor dit even aan de kant zetten en die is op bas gaan spelen. En we hebben een drummer van een jongen uit Drenthe. En die past er heel goed bij. We zijn ook krek aan het repeteren. We hebben ook een paar keer gerepeteerd. En volgend weekend doen we nog een compleet repetitieweekend en dan maar los. Aan de bak. Aan de bak. Hoe heet hij, de drummer? Maurice Noordhuis. Ja, dan hebben we dat ook even volledig. Ja. Dus als band op paard dus. Ja. Weet je? En het is een lidsbandje. Hè? Dus het is nog steeds eigenlijk... De opzet is een beetje van... Ik doe wat ik doe als singer-songwriter. En die man die versterken het. Ja, dus dat is wel heel leuk. Wat ben verder de plan? Ik wil van Zimmer sowieso weer even op paar om op stritten te spelen. Ik denk dat ik dat er misschien in 2 etappes doe van 2 keer 2 weken of zo. Want ik wil gewoon juli en augustus in principe ervoor vrij houden. Maar daarmee ik eromheen kunnen plannen. Dat is iets nice voor mij. Ik had het altijd heel moeilijk voor. Maar ik wil nog samen een kalender in maandje voor na december. Mijn optredens, mij die jongens. En ik uiteraard wel wat alleen nog dingetjes. Dus dat is eigenlijk het plan. En dat viel eigenlijk heel rustig. Ik ben er heel rustig in en dat is voor mij naai. Ja. Ik zou prachtig toch? Dat Ja. je op zo'n punt komt inderdaad. Want de plaat laat je voor me. Echt letterlijk een cd. Want Jim en mij horen we alles zelf in. Wat deze plaat onbelangrijk? Ja, alles, echt alles zelf dingen. Van alle muziek tot artwork. Artwork, de hele markt. Er is Ja, een alles zelf internetsite. opgenomen. Ja, Ja. productie. Alles. Wat een klus. Ja, het weer een behoorlijke klus. En Vlad die had het al mixed en masteren zelfs. En ja, echt alles, we waren echt alles zelf dingen. Nou, er staan nog een juweeltjes op, zit ik er maar even bij. Het is intussen connect te streamen. Maar ik als cd dus. En de eerste stappen, dus mij de band. Net helemaal nieuw verdiend, zei ze. Ik dacht al jij er in de band zit. Maar dit wel echt in een nieuwe CWR en een nieuw idee. Ja. En een beetje voor nieuwe ambities dus. Ja, absoluut. Ja, en wist je, de jongens die hadden ik zin in. En dat is...
En dat is zo mooi om te zien. Iemand die komt mij een idee van... zo, volgende week even een heel weekend repeteren. We bloeien 2 nachten slapen. En we beginnen... Het meeste naar mij komen, daar heb ik zo leerd van. Hè? Ja. Dat het net al... Je mag net de look aan de hinderen, weet je wel. De jongens hadden er staan in. En dat is... Als er wil is, dan is het... Dan liften we alles op. Ja, mooi man. Nog één nummer. En ik lees hem bij Dijdel. De vraag in ieder geval. Ja. Van welke matten was laatst te draaien? Van die nieuwe album. Ik vind het uiteraard een hele lastige. Ja, dat was al. Ja. Maar dan ging ik toch voor Wherever I Am. Het is een heel kwart versje. Ik had dit Out on the Simmerskreun. Toen ik in Innsbruck aan het spelen weer. Op straat kwam er een vrouw naar me toe na het spelen. En die hield erin in de eigen. En die zei, you make me cry. En ik zei, kom maar even, gaan we even knuffelen. En dat inspireerde me om dit versje te beginnen. Het gaat er net zozeer helemaal over. Maar het gaat wel een beetje over de reis. Dat als volle titel in erop brengt. En dat doet op zijn trip. Ja, dat ben vaak toch wel in je reizen. Hè? Ja. Dat mag wel oerkennen. Precies. En in het begin, op een gegeven moment wenst er wel wat aan. Maar in het begin is jou dat best wel wat mind denkjes. Zit ik de hele dag niet zelf te praten dan of net? Want dat zou ik denk ik doen aan of zo. Ik denk dat we net bewust zijn van hoe vol we in jezelf praten. De gedachte, je maar terug, hè? Ja. En dan best alleen nog, en dan just dat misschien wat meer, dat er een beetje bewustzijn van komt. Ja. Dus dat is wel heel interessant. En op een gegeven moment wist hij wel oké mij. En Wherever I Am gaat dan eigenlijk over van... die thuis is best. En het lijkt net zozeer aan Westbest, maar als tu thuis bent in jezelf, dan... wherever I am, I'm free, is de laatste zin. Ik vind het een van de mooiste versjes. Hij is heel kwaad, waarvan ik dacht van, maar dat ik langer... Ik denk, alles is zijn. Ja. Ik let hem zo. En dan moet ik net forceren. Nee. Wat ik wel bij is, en dat is in die voordeel... uit een hele creatieve proces in de wonen, vind ik een hele internationale sound best ontstaan. Ja. En die in Engels is hartstikke prima. Dus kist mij zo'n plaat, ik hoe de grenzen zien, denk ik, of niet? Ja, hoopst erop? Was dat graag? Of? Ja, want had ik... Ik gis wel weer naar Innsbruck, maar dat is op de street spelen op eigen initiatief. Ja. Er is ook een muziekcircuit met clubs en optredens. Precies. Ja, dat zou voor mij natuurlijk een perfect scenario wezen, want dan kan ik mijn 2 favoriete dingen in het leven combineren. En ik hoef net de bekendheid te hebben dat ik in Nederland net op straat ken. Ik ga houden dat ik gewoon een circuit had door Europa heen. Waar ik wel in zaaltjes spelen kan en waar het meesten komen. Overal. Ik gebruik altijd het voorbeeld, maar dat is Daniel Norgren uit Zweden. Die niemand zal hem echt herkennen op straat. Maar dat hij in Paradiso speelt, dan is het wel uitverkocht. Ja, verneemde namen. Ja. En precies, weet je, dat idee, dat zoekt 1000 keer ouder had dan in Nederland heel bekend werden of zo. Maar gewoon, dat is gewoon lekker speels en dan komen de meesten geen een ticket geven voor die show. Daar gaat het om. Hoe is het net naar Guus Meeuwis te worden als bekende Nederlander dus? Nee. Ik voel dat ik wat te zeggen heb. En dat wil ik trom in muziek en mijn verhaaltjes daarbij de wereld inbrengen. Ja. Nou, dat is in ieder geval een belangrijke stap zet. De opvolger. Ik dat even heel duidelijk zeggen van die eerste album. Neem het gewoon over. Listen is uit dus en het heet It All Starts Now. Murk Aukema. Ontzettend mooi dat ze weer is. Dankjewel. Dankjewel. En van die plaats geef ik deze draaien. Hij is kwad, maar wel heel erg fijn. En wij zullen weer op televisie weer. Dankjewel in ieder geval. Bedankt dat ik erbij wezen mocht willen. Dank je. Wherever I am. Set from the hills of Bavaria to the mountains of Austria, where the rivers never do nothing wrong. I left my mind in Slovenia, my heart in South America. I never knew where I belonged. But when you spend some time alone, you figure out that where you are is where you're home. 'Cause now it seems to me that where I am is where I need to be. That wherever I am, I'm free.